Wie dit zo, ja? Zit jullie van de rooi? Hoe zit jullie van de rooi? Nou, wat zeggen we dan? Helaas. Ja, de wedstrijd koninklijks. Wacht eens. Van het regiment Boengt. Hoppa. Dus. Maar hier staat de groene kant van eerst, dames en heren. De blauwe kant van eerst staat hier, dames en heren. Geweldig. Boengt en Blôw. Die staan ze voor. Ga een beetje naar de kijk, dames en heren. Ja. We kijken even naar de jury of ze zoiets zien. Zitten ze weer. Kijk eens dan. Is het solistenconcours ook gejureerd? Ook gejureerd. Goed zo. Goed. Goed. Ja, veel plezier en geniet ervan. Boengt en Blôw, het eerste, dames en heren. Se me quitó el pinche sueño.